er staan plotsklaps 3 loodsen in de brand. Dus wij zijn ook heel benieuwd hoe dit nou ontstaan is. Dus dat onderzoek je werk. De brandwacht is tongen te joenen en nacht oerend dwaande west, maar het onder controle krijgen van een tierengrote brand onder de Hantemerwij vlak buiten Ternaat. Het wenhuis zat het nou liek het kan behouden worden. Maar er zijn 3 grote loodsen die zijn finaal verbrand. De brand wie tierencomplex om te blussen. De brandwacht kan dan ook uit wiede omkrieten om het vuur uit te maaien. De loodsen stieren vol met riappels en siepels en ook met een opslagtank vol dieselolie en een met gas. We moeten echt heel dat stap voor stap doen. Ik onderdekking dat blussen. Dus we hebben een heegwerker erbij. Die kan op een langere afstand een hele protte wetter erop brengen. Maar er staan ook pelletkratten omheen. Nou, die zijn heel erg luchtig, ben van hout, ben mooi droeg. Ja, dat brandt behoorlijk. Het is best een complexe, grote brand om te blussen. De loodsen binnen voor een paar instatten, waardoor het echt dreig is om het vuur hielendal uit te krijgen. Voor de inwoners van Ternaat en omjouwing is het wichtig om even de tuin te checken, want de reek luts oer het dorp heen. Dat zijn roerdeeltjes gewoon ek van het dak, maar ook van de zonnepanelen. En dat is natuurlijk de laatste tijd heel veel volop in Nijswest. Maar meestal kunnen die gewoon veilig oproemen en gewoon in hun eigen kliko voortsmieten. Dus opvegen en voortsmieten. En dat werkt het allerbeste. Om hoeveel zonnepanelen giet wat er op lijkt? Er lezen 2 dagen helemaal vol met zonnepanelen. Dus dat is behoorlijk. En de deeltjes komen ook in het hele dorp, hebben we die constateerd.